van mij maar een krompoes eten. Ja, werkelijk weer. Ja. Na het grote succes van de krompoes is er een bakker uit Utrecht die beweert de krompoes in 2020 na de coronalockdown betocht te hebben. De bakkers kijken een advocaat in en wil dat de naam net meer zonder toestemming gebruikt wordt. Maar daarmee is ze haren in een woord net zo druk om. We hebben al 24 jaar, dus de namen snap ik. Maar het product, dat snap ik net helemaal. Maar de namen, dat snap ik, ja. Moeten we hem aanpassen, dan passen we hem aan en dan jerk het wel. Het is natuurlijk prachtig dat we erop mee varen kunnen op de social media. En hij wordt goed verkocht. Ja, ik denk wat een onzin. Let het mooi gebeuren, zo. Dat is toch een aardigheidje. Mat kennen. Mat kennen. Het zijn wel belangrijke zaken om die drokkel te maken, dacht ik. Toch? Dan een krompoes. Ik jaren van vorige weekend dat hier in Amsterdam het betocht hier, maar ja. Oh. Ja, meestal mij ze er ook op neer. Ja, ik bedoel, wat maakt het nou uit? Ik vind het net verspilde energie. Er zijn wel belangrijke dingen op de wereld, denk ik. Dat vind ik wel. Zeker weten. En ik hoop dat het lekker smaakt.